gevaar naar andere weggebruikers manifesteert, zegt in de zin van dat ja, wij dus eigenlijk ogen vooraan, achteraan, zijwaarts moeten hebben om toch ja, zo veilig mogelijk in het verkeer te zitten, zeg maar. Weer of geen weer, ze staan elke dag voor ons klaar, de mannen en vrouwen van de vuilkar. Gelukkig maar, want dankzij hen belandt al ons afval netjes daar waar het hoort, in de vuilkar. En daarvoor moeten ze wel honderden keren per dag de straat oversteken. Ze kunnen dus maar beter ogen op hun rug hebben, want ze moeten hun job doen en ondertussen ook nog eens op het verkeer letten. Ze verdienen dus letterlijk en figuurlijk al onze aandacht. De meeste mensen staan daar niet meer bij stil, maar het is echt een heel belangrijke dienstverlening die ervoor zorgt dat de mensen niet zelf hun afval ergens naartoe moeten brengen. Bovendien is het ook zo dat het een oplossing is voor een milieuprobleem. Er gebeuren toch regelmatig ongevallen? Gelukkig zijn het niet altijd ernstige ongevallen, al kan het wel eens gebeuren en is het ook zo gebeurd. Dit jaar hebben we echt een ongeval voorgehad waarbij iemand zijn benen heeft verloren, dus het kan echt wel ernstig zijn. Het is toch wel van belang dat de mensen snappen dat als zij zo'n wagen zien, dat er meestal onmiddellijk in de buurt mensen rondlopen die op de openbare weg het afval aan het ophalen zijn en hun job doen. Hoe kan je dus voorkomen dat er ongevallen gebeuren? Door gewoon daarmee rekening te houden en ook een beetje geduld en respect te hebben voor de mensen die daar hun job aan het doen zijn. We worden soms in gevaar gebracht door de andere weggebruikers dat ze gewoon niet kunnen wachten. Ze willen ons links en rechts voorbij steken, vooraan ons couperen, achteraan. Ze weten dus een vuilniswagen dat stopt eigenlijk honderden keren op een dag. Zelfs dat ze niet kunnen wachten, dat ze bijna de jongens hun benen vanaf de tree zouden afrijden. Er is een collega bij ons die eigenlijk op een smalle weg aangereden is door een personenwagen die uit tegenovergestelde richting kwam, die hem gewoon op de verharde zijberm bijna ondersteboven gereden heeft. Dus op één moment ben je zo als mens en op een ander moment kan het voor je gedaan zijn. Niet leuk, stinkt. Dat vind ik absoluut niet leuk. Want ik ben gehaast, ik ben naar de vergadering. Dus, Die mensen moeten toch hun werk doen, dus ik heb daar het nodige geduld voor. Deze mensen vind ik van uitermate groot belang voor de samenleving. Dus niet dan respect voor die mensen die dat soort vuil werk moeten doen. Dus met plezier sta ik hier te wachten. Wachten, ja, en de stroom meevolgen. Ik denk dat er weinig andere mogelijkheden zijn. Rustig blijven. En die mensen doen jij ook hun werk. En dan afwachten en zij een beetje later, dan zij een beetje later. Alles kan gebeuren, hè. Wij moeten dus letten dat de mensen vooraleer ze ons voorbij steken, voor het oogcontact hebben met ons. Of zeker heel goed letten naar de jongens, de beladers die mee zijn met ons en zo. Daarvoor hebben we onze spiegels, onze achteruitrekcamera's en zo, waar we dus eigenlijk constant in kijken. De meeste mensen hebben wel respect en geduld, maar er zijn altijd wel soms hier en daar een uitzondering. Als ze heel dicht langs achteren komen gereden, dat ze niet de nodige afstand houden. Vooral fietsers en bromfietsers zijn soms gevaarlijker als ze niet direct afkomen. Zo. Ik kan het alleen maar afvragen om zo roekeloos te rijden. Het gebeurt al ongelukkig genoeg. Die mensen ook maar hun job, dus je moet daar respect voor hebben. Gewoon wachten. Gewoon erachter rijden en gewoon wachten. Ten slotte komen zij onze vuile brol ophalen. Hè? Zeker respect. De vuilkar die de weg verspert. Niemand vindt het leuk, maar het overkomt ons allemaal al eens. En dan nog vaak op de meest ongelegen momenten. Gevolg, gekreun en gesakker. Maar dat helpt je natuurlijk niks vooruit. Geduld is een schone deugd en kalmte alleen kan je dan redden. Steek dus pas voorzichtig voorbij als het veilig kan. En laat je nooit verleiden tot roekeloos rijgedrag. Want de mannen en vrouwen van de vuilkar verdienen ons respect. Kortom, go for zero! Deze uitzending kan je ook bekijken op de website van het BVV en van de Federale Politie.